Leerling Sint-Oda presenteert boek. Mukkenstal wint architectuurprijs. Het is vandaag 25 juni, dit is het Pelemaasjournaal. Op je 12e al een boek uitgeven. Er zijn er weinig die dit al kunnen zeggen. Dionne Heesakkers, leerling van Sint-Oda in IJsselstein, is een van die weinigen. Zij heeft samen met haar begeleider op de basisschool een prentenboek gemaakt. Annette Deters begeleidt Dionne om haar chronische ziekte beter te accepteren. En dat wilde ze op een andere manier doen dan er alleen over te praten. Toen zijn we op het idee gekomen om er een verhaal over te gaan schrijven. En gewoon eens gaan schrijven, gaan tekenen. En dan gaandeweg dachten we, nou zou het mooi zijn als we het ook nog echt kunnen gaan uitgeven. Hoe was dat om dat samen zo te doen? Heel bijzonder, want het was een geheimpje van ons tweeën. Want tot nu toe weet moeder van Dionne nog steeds niet de complete inhoud van het verhaal. En dat is heel knap, want ze heeft alle bestanden zelf in de mailbox gekregen. Maar ze zei, nu wil ik het ook pas zien als het echt klaar is. Dus ja, heel bijzonder om dat samen met Dionne te doen. Het boek gaat over Chapo. Dit is een hond die zich vaak grieperig voelt. De viervoeter staat symbool voor Dionne, die de zeldzame chronische ziekte Sjögren heeft. Maar wat betekent die ziekte nu precies voor Dionne? Dan krijg je ontstoken klieren. En ik heb dat hier in mijn nek. En ik krijg dan meestal pijn in mijn knieën. En moe. Een boek maken is natuurlijk niet 1, 2, 3 gedaan. Voor Dionne en Annette was het een hele klus. Er komen veel verschillende dingen bij kijken. De tekst schrijven en tekeningen. En dan kijken of alles wel goed is en dan opsturen. Want wat heb jij aan het boek gedaan? De tekeningen. Gistermiddag werd het boek gepresenteerd aan alle leerlingen van de basisschool. Zij waren zeer verrast. En er waren dus heel veel leerlingen die hier nog niks van af wisten. En na de gezichten spraken boekdelen, die zaten echt allemaal zo van wow, heeft zij een boek geschreven? Dus heel bijzonder. De moeder van Dionne gaat verder aan de slag met de promotie van het boek. Bette Hebbe en Freek van der Brand zijn de nieuwe clubkampioenen van gymnastiekvereniging Sint Christoffel. In totaal deden 275 turnsters en turners mee, van recreatief niveau tot aan de wedstrijdgroepen. Onder het toeziend oog van de juryleden deden de deelnemers hun uiterste best tijdens de vloeroefening. Onder andere op de balk en aan de rekstok. Alle deelnemers konden op hun eigen niveau meedoen, zodat iedereen kans had om te winnen. Ruim 100 medailles en diverse bekers werden verdeeld in sporthal De Wetteling in Venray. Agrarisch kinderdagverblijf De Mukkenstal in Leunen bestaat nog maar net, maar heeft nu al een prijs in ontvangst mogen nemen. De architectuurprijs Venray. De jury had de Mukkenstal uitgekozen als winnaar om een aantal redenen. Die hebben gewonnen vanwege een mooi ontwerp. Het gebouw is zo gemaakt dat het mooi in een landschap past. De kleur van de daken van onze boerderij en de Mukkenstal zijn dezelfde kleur. Ze liggen in dezelfde lijn. Het is een mooie inpassing in het buitengebied. Het kinderdagverblijf bestaat nu zo'n 4 maanden. Het feit dat de opvang een agrarisch karakter heeft, biedt diverse extra's voor de kinderen. De ruimte, het veel buiten kunnen spelen in een grote buitenruimte, in een groene buitenruimte en niet alleen een verharde buitenruimte. Ze gaan heel vaak ook op stal kijken naar de dieren, net als nu de jonge katjes die er zijn. Ze zien ook dat de melk van een koe komt, dat de eieren van de kippen komen. We hebben er een pony bij, we hebben hier het kalfje op het terrein. Ze zien ook hoe het kalfje melk krijgt elke dag. Ze zien ook regelmatig een geboorte van een kalfje, dus dat zien ze allemaal. En ze zijn ontzettend veel buiten. In totaal zijn er nu zo'n 50 agrarisch kinderdagverblijven in Nederland. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot woensdag 12 uur 's middags. Woensdagavond is er een uitzending van De Passie van. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht verloopt droog. Tijdens brede opklaringen koelt het flink af. Morgen overdag is het wisselend bewolkt. Het blijft op een enkele bui na droog. Tijdens droge en vrij zonnige perioden wordt het 's middags maximaal 18 graden. Dankjewel voor het kijken en heel graag tot morgen.